Misschien een keer nog het allermeest. Ja, het totaalplaatsje, de collega's, dat zou ik missen. Een speciale dajoet voor Brand Hiemstra. Na maar juist 44 jaar bij Raadsma IJzerhandel gaat hij met pensioen. Dochs is de Nijsaanskoft wel een groot voordeel. De wekkerstil die opzij is hoeren, die kan nog iets later hoop ik. Ja. Wat motorrijden, wat visje, wat schilderen. Ik ga geen hobby's, dus wat dat betreft, daar heb ik nog te weinig tijd voor. En dan komt wel goed uit dat ik daar haast wat meer tijd aan besteden kan. De collega's zal Hiemstra wel bot missen. Voornamelijk omdat hij met één collega wel heel lang op een werkvlies zitten had. Ja, met Alex Dijkstra, ik inderdaad gast 45 jaar samenwerkt. Ja, dat vind ik wel heel bijzonder. Nou, dan komen we bij die collega daar doorheen. Ja, ik ga het even doen, want met deze collega ga ik bijna 46 jaar op kantoor zitten. Hetzelfde soort werk die en ja, Alex vond ik altijd hoe het val hier, dus ik vond dat wel heel bijzonder. Ja. Alex, bedankt jongen. Bedankt jongen. Ja, bedankt. Het gemis zal zeker net van één kant komen. Directeur Jacques Raadsma gunt Hiemstra het pensioen van Herten, maar het is mij een dubbeld gevoel. Nou, waar ik het meeste missen ga, denk ik, is ook een stukje. Ja, iemand waar je zo lang mee samenwerkt, is ook een soort vertrouwenspersoon. De laatste jaren wel geweest. Waarvan je dingen mee deelde, zeg maar, en overlegde. Wel eens voordat je dingen met andere mensen deelde. Nou, dat zul je toch wel missen. Je bent doorgegaan tot 67 jaar. Dus zijn vrouw blijft nog een jaar werken. Nou, en ga dan wel genieten met elkaar, zeg maar. En zet die caravan achter de auto en ga de wijde wereld in. Hey,